allemaal, welkom bij deel 3. Ik ben vandaag een beetje voorbereidend werk aan het doen, want morgen gaan we verven. En allereerst hebben mijn vader en ik de kast opzij gezet, dus nu kan je het raam zien. Ik zal het even omdraaien, dan kan je het even goed zien. Kijk, dit kwam er een beetje achter vandaan. Je ziet het denk ik niet zo erg, maar de vloer is letterlijk. En hier zie je denk ik wel een beetje, er liggen wel echt dikke laag stof. Nou, hier zie je het dan wel echt, er liggen ook allemaal spijkers en weet ik veel wat. Zelfs het gordijn zit er helemaal onder. Dus ik ga nu eerst even schoonmaken. En stofzuigen. En nou ja, dan gaan we weer verder. Ta-tang! Helemaal mooi schoon. Het enige wat nog een beetje een nadeel is, het raam lijkt echt heel vies. Terwijl ik net deze kant op schoon kwam, maar de buitenkant is echt heel vies. Alleen daar kan je alleen maar komen via het dak. Dus dan moet ik even morgen of zo even het dak op klimmen en dan aan die kant ook even schoonmaken. Maar verder is het weer helemaal schoon, dus daar ben ik super blij mee. Dus dit is eigenlijk een beetje wat ik ga doen voor vandaag. Morgen heb ik eerst school. En daarna ga ik eventjes dit van de wand afhalen. En ga ik overal tape plakken en afdekken en zo. En dan komt om 2 uur een vriendinnetje van mij en dan gaan we samen verven. Zin in! Wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight. Beginnen met de vloer. Dus dan komt een nieuwe vloer erin. Of nou ja, erin. Ik denk dat het wel een paar dagen duurt voordat hij echt in ligt. Maar in ieder geval gaan we deze eruit halen en een beginnetje maken. En dan heb ik nog leuk nieuws. Want ik zou de stellingkasten bestellen als ik eenmaal als alles hier klaar was. Maar toen appte mijn broer van de week dat hij stellingkasten over heeft die hij weg wilde doen. En die mocht ik gratis overnemen. Dus ik heb nu al 3 stellingkasten. Dus ik hoef er eigenlijk wel maar eentje bij te bestellen. Dus ik heb er dan al 4. Terwijl ik er eigenlijk maar 3 hoefde. Maar ja, meer is altijd natuurlijk fijner. Dus die heb ik ook al geregeld. En die staan al in de schuur klaar. Dus het is echt letterlijk en echt de vloer erin. En dan kunnen stellingkasten erin. En dan hoef ik nog 1 stellingkast bij te bestellen. En dan hebben we alles klaar. Dus het gaat super snel nu. Veel sneller dan gedacht gaat de vloer er ook al in. Ik zal even het verschil laten zien tussen de kleuren, zeg maar. Nu ligt het echt naast elkaar.
Kijk, dat is zeg maar de oude vloer. En dit is de nieuwe vloer. Dus hij is echt een stuk grijzer, zeg maar. En hij matcht wel heel leuk bij de muur. Dus ik ben wel blij met mijn kleurkeuze.